Heerlen werd opgeschrikt door het bericht dat er instortingsgevaar bestond voor winkelcentrum Het Loon. De omgeving rondom het centrum werd hermetisch afgesloten en meetapparatuur werd geplaatst op omringende gebouwen. Er was grote media-aandacht. Het gonsde van de geruchten. Het Loon kon elk moment instorten en de aangrenzende woontoren kon omvallen. Centrumbewoners werden uitgenodigd voor een informatiebijeenkomst. Duidelijk werd dat er een ernstig probleem was en een gedeelte van het Loon gesloopt moest worden. Samen met de sloper gaf de burgemeester uitleg aan de verontruste bewoners. Daarna als we dat groene vakje kunnen we uit het gebouw slopen zonder dat onze kraan van de weg afgaat. Belangrijk om een beeld te krijgen. Het is geen fijn verhaal, dat zijn ook natuurlijk wel, je zou kunnen zeggen, als klein jongetje, als je droomt van een mooie bouwwerk, is het natuurlijk heel bijzonder wat er gaat gebeuren. Wij grendelen het gebied hermetisch af. Ook wij zijn betrokken geweest bij het kritisch meekijken naar het zojuist gepresenteerde sloopplan. Ik hoop dat u begrijpt dat niet altijd direct alle antwoorden op uw vragen direct kunnen worden gegeven. Maar u gaf ook aan dat het stellingen gemonitord worden. U heeft nog niet aangegeven op welke plekken. Nog voor een onderzoek heeft plaatsgevonden, was voor een enkeling de mogelijke oorzaak van de verzakking al duidelijk. Van de Oranje Nassenmijn, pijler het westen, 21e opbraak, 250 meter met een verdieping, 4 meter hoog en die is stilgelegd. Die is opgevuld met een materiaal dat heet wasberger. Wat daar nog mee in de hand is, misschien heeft het invloed op alles. Zware machines werden aangevoerd en rondom het Loon opgesteld. Het is vroeg in de morgen als er een begin gemaakt wordt met de sloop. Voor sommigen een emotioneel moment. Ja, ik heb wel niet bewust echt die brand meegemaakt. En ja goed, op een gegeven moment is het weer verbouwd en weer verbouwd, die krijg je toch mee. En ja, je bouwt er een emotionele binding mee. En ik kan het Loon inderdaad zien vanuit mijn woonkamerraam. Het drama voltrekt zich. Nog compleet ingerichte winkels worden ruw uit elkaar gerukt. Met een reikwijdte van 62 meter graaft de sloopkraan zich steeds verder in het gebouw. Al snel lijkt de omgeving van het Loon op een oorlogsgebied met totale verwoesting. Ondertussen legt de burgemeester het waarom nog maar eens uit aan de pers. Het is kerst en er heerst een vredige stilte op het plein. Geen afzetting, geen slopers en geen pers. Maar dan dat enorme grote gat. Wat is er ook alweer gebeurd? En vooral, wat is de reden van de overhaaste sloop? Het begon met deze pilaar die wegzakte in de bodem. Het programma Labyrinth besteedde aandacht aan de verzakking. En onderzoeker Ramon Hansen van de TU Delft kwam met de volgende theorie. Om diep in de grond te kunnen werken, moest in een groot deel van Limburg het grondwater worden weggepompt, zodat de mijnen droog bleven. Nu de mijnen zijn verlaten, stroomt het water weer terug. Toen men in Nederland gestopt is met de mijnbouw in de jaren 70, kon het water, wat daar natuurlijk zat, weer langzaam terugstromen. En dat begon op het laagste punt, dus hier aan de oostkant. Dat betekent met de breukstructuren die hier ook loodrecht opstaan, dat het mijnwater langzaam stijgt. En op een gegeven moment komt het op een niveau dat het rode gebied hier gelijk wordt aan het groene gebied. En dan stroomt het water over in het volgende bassin eigenlijk. Dat we de verzakking onder het winkelcentrum Het Loon kunnen zien aankomen. De rode vlek hier geeft eigenlijk aan dat de radar detecteert dat daar langzaam beweging optreedt. In de orde van maximaal een halve centimeter per jaar over de periode 2003-2008. Dus lang voordat het uiteindelijk misging in het Loon. Dan is er feest in het Loon. Mooie woorden van de burgemeester. Het Loon is weer open. Wij staan klaar om u te verwelkomen en u ons nog steeds prachtige winkelcentrum te laten zien. Ik ben blij dat we hier weer kunnen staan. Het was enige tijd geleden, december.
En ik liep net over de loopbrug hier naar het nieuwe winkelcentrum en dan zie je dat kruis staan en dan leg je ook eruit, daar was die pilaar die aan het verzakken was, daar was ooit Miss Etam, daar was de Sena. Ook dank aan alle mensen die hun nek hebben uitgestoken voor het loon. Dank vooral ook aan de mensen die in zo'n korte tijd niet alleen een enorme prestatie hebben geleverd door het op een zo'n nette manier te slopen, maar het ook op een zo'n mooie manier te herbouwen. Je zou bijna denken, het is af. Nee, dit is een tijdelijke situatie, want het loon zal herbouwd worden. Dat is gisteren ook aangegeven door de mensen van Energie. Ik denk dat het heel erg belangrijk is. Het loon heeft ook een nieuw logo. Het lijkt een klein beetje op 2 trouwringen. Dat geeft iets aan over de verbintenis die het loon met de gemeente Heerlen heeft en de gemeenschap van Heerlen heeft. 3, 2, 1 en het loon is geopend! Het winkelend publiek heeft weer bezit genomen van het loon, alsof er niets gebeurd is. Het nieuwe loon heet nu Shopping Center Loon. Maar nog steeds is er geen duidelijkheid over de oorzaak van de verzakking. Voor een geotechnisch onderzoek worden staven de grond ingedrukt op de plek waar de verzakking begon. Op welke diepte gaat u eigenlijk? Normaliter, als je gewoon een gebouw gaat funderen, 20, 25 meter. Verder niet? Maar hier gaan we totdat die vrachtwagen omhoog komt. Veel heeft het onderzoek niet opgeleverd. En er komt een 1,5 miljoen euro kostend vervolgonderzoek. Ook tijdens het vervolgonderzoek slaat de paniek toe. Uit het boorgat ontsnapt gas. En de boring wordt stilgelegd. Het loon werd vaker geteisterd door tegenslag. Grote branden in 1983 en 1985 en nu de verzakking en de daaropvolgende sloop. Als er een probleem is, zijn de omringende gebouwen dan wel veilig? Of dreigt hier ook gevaar? Ondertussen klagen de winkeliers over dalende omzet. De loop naar het winkelcentrum is er een beetje uit. En winkels gaan sluiten of zijn al gesloten. Het loon op deze plaats heeft altijd al ter discussie gestaan. En de vraag is dan ook, heeft het loon na alle gebeurtenissen nog wel een toekomst?